De veerpont is een initiatief van Camiel Verschuren en is de laatste schakel in het vervoer rond de Maas. Na jaren van voorbereiding is het vandaag eindelijk zover en wordt de verbinding officieel geopend. En Verschuren is er klaar voor. Ja, nou, we zijn in 2010 begonnen, dat is ongeveer 7 jaar geleden, met veel vallen en opstaan. Ook zoeken naar wie moet je eigenlijk bereiken, waar gaat het eigenlijk allemaal om en wat komt erbij kijken om zo'n veerpont te regelen. En het is geweldig dat het vandaag dan eindelijk zover is en dat we morgen in de reguliere vaart kunnen starten. Om erachter te komen of er behoefte was aan een veerpont, organiseerde Verschuren een enquête onder de buurtbewoners. Daaruit bleek dat de pont meer dan welkom is. Die enquête hebben dus bij 35.000 mensen aan huis gebracht. Dat heeft meer dan 1000 reacties opgeleverd via online, via het invullen van een enquête. Daaruit wordt onder andere zichtbaar de behoefte, maar ook wanneer mensen denken hem te willen gebruiken. We hebben nu financiering voor alle werkdagen, 5 dagen per week. Van 7 tot 10 uur 's morgens en dan een tweede stuk van 4:30 tot 6:30. Om ervoor te zorgen dat de verbinding daadwerkelijk een succes wordt, is geld nodig. De gemeente Rotterdam en het Deltaport Donatiefonds hebben daarom een subsidie voor 3 jaar gegeven. Dat is 5 ton voor 3 jaar. En dat betekent dus 3 jaar elke dag dat pontje op de werkdagen in ieder geval. En ze varen in ieder geval op de spitsuren. Daarmee wordt het meeste gebruik natuurlijk gemaakt voor de voetgangers en de fietsers die de fiets nodig hebben om naar hun werk te gaan of naar school. En nu moeten ze helemaal omrijden via de brug. Met dit pontje zal hun reistijd eigenlijk met 20 minuten kunnen bekorten. Nou, dat is pure winst. Ik hoop dat daardoor meer mensen de fiets pakken in plaats van bijvoorbeeld de auto om naar de binnenstad te gaan. En hoewel de verbinding nog niet in gebruik is, wordt er al gedacht aan uitbreiding. Dus naast de financiering die we nu hebben voor door de weekse dagen, zoeken we natuurlijk naar middelen om ook in de weekenden te kunnen varen en eventueel de dienstregeling uit te breiden. Ja, grootse plannen dus? Ja, redelijk groot. Maar klein, maar groot. Ja.